Dat is allemaal klaar. Ja. En ik ga zeggen van maar beginnen met een bedragje van €50 en net met €4.000. En ik kan maar je praten, zei de bank wel leeg maar zijn. Toch die crowdfunding dat we het opstart hadden, dan kreeg ik voor een bepaald gevoel hoe het dorp eruit tocht. Ja, het dorp zei van het hoeft nu net meer, we zijn al een ons paardje. Maar ja, ik ben 2 weken die hele €50.000 binnen aan de bracht en dat zei ik wel genoeg over het dorp, dacht ik. En wat zei dat toen jou? Nou ja, ik denk, nou, daar ben je er enthousiast van, of net? Je hebt al gehoord, Jere? Ja, zeker. Mooi. Nagekeken. Dus, Is het alleen preun? ja, Ben je goed? ja, absoluut. Begin niet voor het eerst, maar het erin dat het sliet, ja. Hoe laat had het? Ik heb geen flauw idee. Om jou van Jochen, maar de eerste Nou, het is jouw jongen. Waar ben ze heen? Ik zou het net weten. Je moet maar eerst op gang komen. De band maar in de kwaliteit. Jullie komen er alleen om. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, je bent de eerste. Nee, dat is wie, Ja, ja. Wat zei het toen hij beet dat je je in eigen winkel supermerk betaal je? Ja, er zijn nou mensen die creatief denken kunnen en die trek wat vroeger ha. En altijd nou in Yield is of in tijd, er is nog een soort mensen die hier gewoon wat van de mierskip horen ha. En vind ik heel mooi. Ga je nou zelfs ook mij betalen aan deze supermerk? Ja, dat heb ik niet aan jou. We zijn met Matjoer, ik maar even helpen. Nee, maar het ging dus om het warmte. Ja? En om jezelf. Maar waarom? Waarom vind je dat belangrijk? Ben je vlakbij en dan maar we in de zwaard om weet ik wel, om je winkel te worden. Dat is dan net een fret. Maar heb je er vertrouwen in dat hij het aas waarom jou? Ja, hoor je. Dat is een organisatie en mensen die dus ervoor willen, die zwaaien dat het wel omkomt. Ja, toch? Zou dat? Ja. Maar dat komt wel goed, hoor. En hij al 3% rente. Nee, dat zul je net weer verder vertellen, hè? Anders komt er ook meer meester. Ja. Hoi.